My life is a movie, net SAS. Yes. We zijn op gas, net de RSS. Jesus, peace on my nigga, bless. Jesus, peace on my nigga, bless. My life is a movie, net SAS. Yes. We zijn op gas, net de RSS. Yo, fucker mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we reageren op die double move. We gaan kijken wat hij te zeggen. Ben je nieuw op mijn kanaal? Like, deel, abonneer sowieso. Comment hieronder wat je de volgende keer wil zien. En geniet van deze video. Love. Pow! Be formless. Shapeless. In China, gewoon. Keihard. Keihard. Like water. Now you put water into a cup. It becomes the cup. You put water into a bottle. It becomes the bottle. You put in a teapot. It becomes the teapot. Now water can flow. Or it can crash. We krijgen nog een message in die clip. Wacht even. We krijgen een message. Laat me even luisteren. A bottle. It becomes the bottle. You put in a teapot. It becomes the teapot. Now water can flow, or it can crash. Be water, my friend. Het was de laatste team met die dirty fiends, maar ik zweer er was nostalgie. Mijn boelie heeft overgewerkt, hij heeft doorgedraaid met die light toen je ochtends sliep. Bad dessert veel met een mond. Vol is ze stil, zo haar telecom zakt dit die. Als mijn nigga naar Jari gaat, geef ik papa zijn ma en betaal ik zijn lawyer fees. En ik ben fly like a bird, maar die dubbel is geen Nelly Furtado. Als ik vandaag nog bel naar mijn hitman, weet niemand waar je bent, net Marco Bassato. Elke op wordt gesmokt net Ibo, en is blood gone spill like Shio. Bid tot God, maar ik vecht met mijn demons, want ik word nog steeds... Wacht even, bro, de meneer is er maar niet in die tune. Hij is niet eens 10 seconden aan het rappen, man. Wacht even. En ik ben fly like a bird, die dubbel is geen Nelly Furtado. Als ik vandaag nog bel naar mijn hitman, weet niemand waar je bent, net Marco Bassato. Elke op wordt gesmokt net Ibo, en is blood gone spill like Shio. Bid tot God, maar ik vecht met mijn demons, want ik word nog steeds getest door Diablo. Al mijn donor is elke bone, ik had geen droom van een superster. Mijn ex-vriendin was een fucking bee, niet seksueel, maar bipolair. En ik draag Monkey, Mojo Jojo, winterjas die is van Montclair. Een Carlo verrip weer in mijn oor, dat is niet orgie, dat is ordinair. Wat, bro, even serieus, man. Nee, bro, mensen, als jullie tunes kennen van die double die ik niet ken, stuur ze naar mij, man. Want hoe ik dit nu luister, denk ik van waarom luister ik naar deze man, bro. What the fuck, man. Die beat, alles, dit werkt gewoon. Dit werkt gewoon. En er moet nog waarschijnlijk ook hoe komen, man. Ik ben benieuwd. Tot God, maar ik vecht met mijn demons, want ik word nog steeds getest door Diablo. Al mijn donor is El Capone, ik had geen droom van een superster. Mijn ex-vriendin was een fucking bee, niet seksueel, maar bipolair. En ik draag Monkey, Mojo Jojo. Winterjas die is van Montclair. Een Carlo verrip weer in mijn oor. Dat is niet orgie, dat is ordinair. Er een misdaadpleger. Als hij bij hash komt, wacht simkaartbreker. Chicks aanspreker, printa eter. Jouw lijf lijkt op Insta beter. Jouw chick had maar rare hoofd. Ze kreeg ademnood, net als Linda neefje. Van een different thing bij de fucking king. Moet eigenlijk Simba heten. Bro, mensen, willen jullie dat ik zeker eens tune stop? Of willen jullie dat ik gewoon reageer hierop? Want ik zit nu echt in een dilemma, gewoon. Ik zit in een dilemma, gewoon. Want ik wil, zeg maar, die bars begrijpen. Maar ik wil ook gewoon genieten van die tune en het in één keer luisteren. Laat me weten in de comments wat jullie fijner vinden. Als ik hem vaak stop en iets vertel, mijn review erover geef, of dat ik hem iets meer laat doorgaan. Maar laat het weten in de comments, man. Maar nu gaan we het gewoon even een paar keer stoppen, man. Want wow, man. Print uit. Wacht even, man. Hij zegt gewoon, mijn ex was bi. Geen biseksueel, maar bipolair. Bro, wat? Eter. Jouw lijf lijkt op Insta beter. Wow. Jouw chick had maar rare hoofd. Ze kreeg ademnood, net als Linda neefje. Van een different thing bij de fucking king. Moet eigenlijk Simba heten. Hey, dit is een movie, mami. Biografisch, nou, dit is geen fictie. Nah. En nu word ik ook ingezet. Ik ga heen en weer, maar ik voel me een gypsy. Ah, ja. En mijn nigga weer vast in jail. Hij zegt, oeps, I did it again als Britney. En mijn nigga is doppelklokt. Geeft tanto shots, everybody get tipsy. Oh. Hey, dit is een movie, mami. Biografisch, nou, dit is geen fictie. Nah. Ik ben black girl, net Britney. En mijn white girl lijkt op prinses Sissy. Als ik kom met boys in de hoed, gaat je homie schreeuwen, pa, net Ricky. Wow. Dit is geen Disney, maar in de band, oh, is je nigga met Ricky. Koen is geklemd met een skeng en een doezoe gram, maar die nigga ging hardkill. Laatste bezoek. Bro, ik zeg je eerlijk, ik vraag mij af, zeg maar. Bijvoorbeeld, hij is naar het buitenland gegaan, toch? Hoe heeft hij dit geregeld? Gypsy. Hoe heeft hij dit geregeld? Is hij gewoon naar een random school gegaan? Hij zegt van, hey yo. Of ja, waarschijnlijk zijn management heeft dit wel geregeld. Maar dit vind ik hard, man, gewoon. Dit is keihard. En je ziet ook gewoon hier een shot. Daarom kwam ik hierop terug. Deze shot gewoon. Keihard, man. Of waarschijnlijk is het gewoon zelf gegaan, gewoon organisch gewoon gegaan. Heet het organisch? Automatisch, ik weet niet wat ik wil zeggen. Maar ja,
Waarschijnlijk is het gewoon zo gebeurd, of misschien is het gewoon geregeld, maar het is kaart. Geklemd met de skeng en de doezoek gram, waar die nigger ging hardkill. Laatste bezoek en hij zei, lijkt op mijn trapphone nog steeds in mijn zak trilt. Leven een movie, goofy en b-blakke bankjes waar die shit afspeelt. Eerste fan was een snoifie klenny, maar ik had geen speel, dus gaf ik een bakmail. De chick die ik neuk heb je ook geneukt, je moet geen berichten sturen. Maar ik heb scheid aan een meid, ze is nooit van mij, ik ben gewoon de tijdelijke huurder. Hot nigga net Bobby Schmurder, maar test me niet, je moet mij niet vuren. Ik heb Tantoo June open vacature, dus ik laat je draaien net Armin van Buren. Kon de beste rapper zijn in de scene, maar ze zeggen ben niet consistent. Dubbele ze company en elke fan van mij, dat is weg het consument. Ik heb veel vrienden gescoord, want de echte vriend, dat is niet jouw concurrent. Libië rough man, where's the love? Ik voel me net Fergie en Will I Am. Ik heb Eldia, ik werk met chocolade, net als een Oompa Loompa. Zie diamonds en designer, neef, maar je moeder is keer aan neef Hashuma. Ik hoef geen stamppot, neef, ik wil Sobby de Galinha. En ik wil een Arroz Brua. Ik heb de mindstate no cap, van Corey no cap, Konings. No cap, maar wat zei ook weer? Wat wil hij niet? Keer aan neef Hashuma. Ik hoef geen stamppot. Stamppot is ook wat raar, maar ik zeg eerlijk, stamppot? Hé, hey, mensen. Je maakt die stamppot zo. Ik zeg je eerlijk. Ik heb sinds vorig jaar geleerd, of een paar maanden zelfs, niet zo lang, geleerd stamppot te maken. Ik zeg eerlijk, stamppot is lekker, man. Zeerlijk, man. Neef, ik wil Sobby de Galinha en ik wil een Arroz Brua. Ik heb de mindstate van Corey Konings. Hoeren neuken en nooit meer junta. Hey, dit is een movie, mami. Biografisch, nou, dit is geen fictie. En nu word ik ook ingezet, ik ga heen en weer, maar ik voel me een gypsy. En mijn nigger weer vast in jail, hij zegt oops, hij did it again als Britney. En mijn nigger is doppelklokt, geeft tanto shots, everybody get tipsy. Hey, dit is een movie, mami. Biografisch, nou, dit is geen fictie. Ik heb een black girl net Britney en mijn white girl lijkt op Prinses Sissy. Als ik kom met boys in de hoed, gaat je homie schreeuwen, pa net Ricky. This is a tune, man. This is a tune. En laat me weten of jullie met mij mee willen gaan naar China, man. Mensen die met mij mee willen gaan naar China. Laat me weten, man. Hoe ik dit nu zie. Ik wil het ook zien. Misschien maak ik ook een clip, hè. Nee, grapje. Maar het ziet er hard uit. Alles ziet er gewoon goed uit, man. Dus alles is... Als we kijken naar productie, clip, bars, instrument, gewoon beat. Alles werkt. Clip is hard, punchline, bro, even serieus, man, ik slaap op deze man. Waarschijnlijk hebben jullie, waarschijnlijk kennen jullie man, waarschijnlijk hebben jullie hem vaak geluisterd. Als er tunes zijn die jullie hebben gecheckt en die keihard is, laat weten in de comments, man. Want wat ik nu hoor, die bass die ik nu hoor, en hij is nog anti, man, dus ik moet hem sowieso eigenlijk checken. Dus show love, ga deze clip zelf checken die hem, als jullie hem niet hebben gecheckt. Mensen die mij hebben gezegd dat ik hierop moest reageren, dikke SNL naar jullie. We gaan even heel snel de comments kijken. Hij is ook 4 in training, man. SNL die double bankjes, man. Dat klonk een beetje als dik rijden, maar ook dat zijn, man. No, man, trouwens. De woordspeling op een ander niveau. Pure klas. No cap. Dido staat nooit teleur. Staat nooit teleur. Very impressed. Hardste rapper van Nederland. Hard. Vuur. Dat we niet. Fysieke clip. Dit zijn pure bars. Ja, maar Tjoe gaat kwijt. Laat weten wat jullie ervan vinden. Kom dat hieronder. En ik zie je snel bij de volgende video. Check dan de schets. Binnenkort aflevering 3. Dus hou me eerst een snap in de gaten. En ik zie jullie snel bij de volgende video. Love. Pauw.